Ik zit nu op 460.000 volgers. Dus het gaat al richting de heel miljoen. En dat is toch wel een mijlpaal die ik heel graag wil bereiken. Het is een begrip op het sociale mediaplatform TikTok. Jesse van Wieren. De Vries kopt het wel aardig via met zijn video's, maar in kwarten is hij ook in het programma Vierhouse Inside the Mansion te zien. Dat gaat eigenlijk hoe 8 TikTokkers in een hele grote villa. Waar alles zit erop in een oor. Het is echt wie binnen daar en het is gewoon supermooi. Echt, je kunt alles opnemen. En ja, wie moet er eigenlijk mij zien achter proberen een zo groot mogelijk TikTok-account te mij zien. Het programma is een reality-serie met zo'n 8 bekende TikTokkers, waaronder dus Jesse uit Kalmensweg. In het programma komen verschillende zaken aan bod. U is zijn leven echt, mij ook qua TikTok-meidje. Challenges die je niet een keer trots hoe is beginnen. Bekende Nederlanders die langskomen. Het wordt echt een grote party eigenlijk. Voor de Frieske TikTokker is het deelname aan Vierhouse een grote wensk die uitkomt. Ik vond het altijd wel leuk om voor de camera te staan. En dat is dan nou eigenlijk gewoon op een groot on-demand platform komt. Ja, dat is wel heel bijzonder. En ik denk dat ik dat wel echt een jongens erin maar nemen. Op 18 mei komen de eerste 2 afleveringen online. Daarna komt er elke week 1 online op Videoland.